Op de plaats van een familie Nijenhuis in Ter Itzert wordt al een jaar lang gebruik maken van een proefinstallatie van het Nijensysteem. Een speciale chattel zet de warmte van de molken, zoals die uit de kool komt, om in energie. Mijn succes. Het geeft wel een goed gevoel. Jawel. Anders gaat de warmte onbenut weg. En nu gebruik je de warmte weer opnieuw. Je kunt de woning verwarmen, je kunt een stuk reiniging verzorgen. Kleine kalveren eventueel kun je ermee verzorgen. En dan is de zaak wel eens een beetje rond. Meer energie zit er nu nog niet in. En je verdient je dubbel. Als het goed is wel. Ja. Hij en zo'n Nijenhuis kwamen op het idee van alternatieve energie, doet haar eigen gaskachel stikken hier. En aangezien we altijd, als de melk klaar is en we halen de slang van de tank af, lopen we langs de koelmachine. En daar is het erg warm. En dat vonden we wel zonde. We dachten, kunnen we die warmte niet gebruiken? Dus toen de kachel in de woning kapot was dat het moment om te gaan informeren of er niet de mogelijkheid is om dat te bundelen. Want als de warme molk in de tank afkwalje moet, kost het dat energie. Agri-Comfort van de Jouwer ontwikkelt een systeem waarbij het koude wetter de warmte van de molken oerneemt en omzet in energie. We winnen de warmte er als het ware uit. Dat geeft mij behulp van dit apparaat, de warmtepomp. En dan kunnen we er hoogwaardige warmte van maken. En dat kan de boer eerst broeken in de molkstal. En dan ben ik warmte nodig. Waarom had hij daar dan warmte nodig? Want de molkleidingen moet speeld worden. Maar dan ga je nog restwarmte oer en waar gaat die dan heen? We hebben een hele grote warmte oer en dat gaat naar de wenning. Troch de molkenenergie is er net alleen nog warm wetter in de keuken, maar baant ook de hete-luchtkachel in het voorhuis. Een grote besparing op de energierekken. Normaal gesproken gebruiken we 5000 kub gas per jaar. En als het goed is komen we van het jaar uit op 1500 kub. Dat is nogal een verschil. We sparen toch 3500 kub. Zodra de boeren de komende tijd ontdekken dat het echt werkt zoals wij het zeggen, dan neemt dat een grote vlucht. Daar ben ik absoluut van overtuigd. De firma Agri-Comfort wil het systeem nou in de merk zetten. De provincie had al enthousiast op het initiatief reageren.